Kijk, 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 zo'n leuke meid. Ik wil met je trouwen. Odi, ala shwada lo tu, odi, mi lespeci, odi, mi waarde, odi, de grawang mi baya, odi, de biji wang. E bara di kudeti, sa fafunu, mi lespeci wang. Fafunu. Iya baya dus, en dit is sweetie. Una kwap sing sterkje, das king, des de biji wang. Uka de sweet as king. Bika misfella pincha. Egwa ede woyo tide. Jawel. Luku fa misfella pincha kapale banja. Ede woyo no me go so. Ja. Kijk, zo'n mooie meid. Kijk, Zo'n leuke meid. Ik wil met je trouwen, maar ik heb geen geld. Oh, je hebt geen geld, nou? Wel, jij hebt geen geld. Maar oom Baltus heeft wel geld. Jawel. Oom Baltus heeft genoeg geld. Want oom Baltus is dong na ede woyo. En die Filipijntje tak bo paroko. Dijk we go je pentanta ser krabu. Tak basera krabu. Dat me kwa ronde ina woyo. Dat zo ik kom meteen city lynch. Want lynch is ook zo'n zuiplap. Allemaal babbelwater. Dat lynch, ik karena die zit tegen vrouw. Pego. Ik heb mensen met een kom stimo voor bayer. Heb ik een kom stimo voor. Lynch tak stimo voor. Dat stimo voor ja. Mensen stimo voor la no voor ja fi potini patu fi por moya vrouw me begiko. Vrouw kon drinken sana mi. Na mi stela pitje go drinken a lynch. Maar na po bunde. Da Baltus. Si mi stela pitje ma be shen ba wa lazy. Dus maar no da shen crossbay no. Da Baltus strapen sei. Da vis pak se tak. Водора ja Baltus schrevi. Ta beteki mi stela pitje. Ano ko na batra leinere. Na zandloperlijn, missile pinchabi. Attendati. In bereka missile pinche tanga dem chief dem abatu meisje. Anga 3 boy, anga ba 1 boy ven sailuko. Da Baltus. Shameti. Apraxer tak ameti disi. Mio kapa meti disi. Mami saptaki. Et mi kapa meti disi. Mim gomi saka. Want in saptak biswela pinche. En de wentje zei kan mek sani dat skiboy da reken tak na ala dape. Belo ben papira. Biswela pinche was van de bladeren. En if je no ben man blader door in je schreef. Voor haar puru, voor lange jen. Anga you no be ja tori. Da biswela pinche kon Baltus biet aan. Biet wan drinken aan. In praktijk Baltus denkt van mooi Sani. Baltus biedt wat drinken aan. Tefkeba, Baltus biedt drinken aan. Lin schreef bij drinken. Tefkeba, bisela pincha tachi. Maar kan na de marok met guavoyo, want bin bori dem chief mete. Net water in zijn molen. Jere Bali. Oh, schatje. Nou, kijk aan 200 gulden hier. En dat is gewoon ding. Kijk, 200 gulden hier. Ga boodschappen voor die kinderen halen. En neem deze 100. Is om taxi te betalen naar huis. Biswelle pietjes bij deze sas. Hey. We biswelle pietjes praktijk met gade jaso. We jana stimo voor schreefie. Als aan contant heeft gebouwd day. Michel Vijay, gonomo, Baltus, bijboodschappen. Telek tap one day, Baltus taki. Dengo bij boodschappen samen. Visine smagers, tu tortol, ma. Michel Vijay no verliefd, maar Michel Vijay verliefd tapa sesi. Dan Baltus. Meke manjaf contact no pe Michel Vijay tang. Dat die Baltus taki, abayo men boodschappen, dus dat hij die misvelle puntje taki eren.
O mijn boodschap van mij bij je schatje, dus mi wa jepi you one of gwanga de walo bisani des da. O te kon taxi dan mo pocha oso pot yang ay boodschap sa kontang. Bautis pot bes Filipincha oso wa bis Filipincha ba wan bigi boy des da bentega boy. Takam luku dem chiwan des da dora oso da boy ben dape. Want in prakse tak dem boy beta nga dem pa. En de umapchin beta nga eng. Dus dan bis Filipincha wen ka boy fe pot desana inse ko karko yepi. A ontvangst voor Baltus was buiten onder het dak. Onder het dak, hè? Het dak pa negre doro de pe guastratie. Luku direct we na negre doro mi gramma biotachi. A negre doro. Des ma fosi be chataki. Dan no, Baltus kon. Bij mijn boodschappen lange 600 holu nou die Michelle Pincha. Hey. Daar zijn nego week in week uit. Alla weet die Michelle Pincha bij 600 holu. We dan nou Baltus asan go bijna een afjaar lang zo dat Baltus prakseert dat ai die smoro no voor nou. Dat Baltus mek afspraak aan Michelle Pincha taka ook kon sribi. Michelle Pincha taka bon. Dan Baltus schrapen vibrak zette awari wanya lefre ay plata. Dus Baltus schrapen schrevi. Die Baltus schrapen schreef zo. Dat Baltus no toro ala de lisa be kabe met muti fenwa sanere. Dus wanneer ben ik zo voor mora ede woya sa maar tenemita ede woya da Baltus se kon. But is a lever 60 barki ala wiki. Daar Baltus no kan no weri. Baltus teken tas, Baltus was vrouw en Baltus was goed in de zak, in zijn zak. Want in praktijk Baltus de smafen bab ome hectare grond as ramaka. Baltus as ramaka be libi. Aba be vrouw be. Ayangu, ba be vrouw. Dan Baltus praktijk taki. Vandaag is het ballendag. Hey, Baltus denkt dat hij net een ballendag. Baltus jammer olie dat hij. Dat die Baltus door, dat Baltus actiewater tak. Mismong. Pia wezen. Here miswele picture. En we zeggen dat hij kan go. Dan Baltus Guaweze. Die Baltus Guaweze. Dan Baltus. Dan bameke aardigheid in aanwezig. Dan badaka door zo. Dat hey. Virlepti nou. Ja, camera de. En dan is een pintje. Camera. Ja. Ja, boom. We Baltus dan fijn nog een boom. Mijn naam is jouw barden tapu sodrot. Drop. Fijn nog een boom. Dat is een boom. In een bijimi tak je kon schrijven of wat zeggen. En bij dan niet maar den tinja en Baltus. Wat moet je golo doen? Met kavokanti. Alla lezen zo bij Jim Sesi en bij Boskopu beso. Sameta iga vrouw. Jere Michelle Pincha. Met iga vrouw taki last bus. Mijn praxer taki. Fos Baltus ben guaweze. Baltus ben ja boy die Michelle Pincha ben lukwa boy fesa. 500 kolu. Takam guawe krigo bij biri chako. Da boy opoko eerder. Bijna Michelle Pincha chire jabak. Wat heb je gezegd? Ayo, wat liever. Die Baltus was Baltus dus ben goe. Ne Baltus ben jere Michelle Pincha. Kon donderweg op jou zo you saka you. Vrouw wie? Noja. Danja panja. En libi mora. De kabayere Baltus. When no ben kof danja panja. When mi be danja panja van tofora. Fos mi kisa panja mi danja panja omeni.
Dus je moet zo op aan die mapantje, we pantje fido, ja zo. Kon donder weg. Zijn we tijgervrouw, ja tijgervrouw, taki lasmus. Kon donder weg, mopindos. Hey, misala pintje met de wala gibe. Mensen, odi, dat we daar 50 misala pintje in de house.